Omroep Friesland. Sneun in Friesland. Het is 19 minuten voor 4. Alle week, ik zou haast zeggen, alle weken willen we bijpraten over Wilfred de Jong. Het gaat om de Sterke Jerk, het project dat gedrukt dwanden is. Dat is ik haast halve weken, want er gebeurt altijd wel wat wij dan weer net op rekken hebben. Maar misschien doe ik net Wilfred de Jong. Nee, ik schreef gisteren aan die van... Het is een continu historisch hetzelfde al, maar het gaat af en aan. Als ik een week van tevoren bedacht had wat ik nou weer allemaal te melden heb. Nee, het komt en het gaat, maar het gaat maar doorgaan. Ja, oké. Laten we even zien. Er wordt 450 liter verf op die buizen. En dat zit te gebeuren, hè? Ja, hij is gisteren, de Sterke Jerk is gisteren de hal uitgebracht. Hij gaat al helemaal geschuurd worden. Hij wordt ontvet. Dat is hard nodig. En dan komt de coating erop. Dan komt er inderdaad verf op. En 450 liter wordt ervoor ingeschat dat er nodig is. Dus ja, dat ben ik geen kinderachtige hoeveelheid. Nee, absoluut net. En er wie ik wat corona op die werf. Dat is al hier wel weer een beetje een goede baan komen? Nou, een van de directeuren die zit al 3 weken thuis. En dat gaat niet helemaal 100%. Dus nee, er is nog steeds wel wat corona, maar niet op het gedeelte waar wij bezig zijn. Nee, dus, oké. Gelukkig, wij kennen nou weer deur. Ja, en nou hebben wij een zekere regelmaat omdenken voor dit project, maar de publiciteit begint aardig te nemen, hè? Ja, het is niet alleen meer benadegeerd. Nee, we staan deze week weer in de Spiegel de Zeilvaart. Een blad waar 5 pagina's voor ons in staan. Hart van Nederland belde van de week. Die heeft daar een 1,5 uur het filmen geweest in een rond de Sterke Jerk. Het daar een 1,5, 2 minuten van uitzond. Maar het is wel een mooie reclame. En het was hartstikke leuk. Ja, zag ik daar nou pontificaal op zo'n buis zitten? Ja, dat klopt, ja. Ik moest wel meer dingen doen waarvan ik normaal denk van... Ja, maar er was wel een trapje bij, gelukkig ook eerst. Op onze leeftijd klimt er niet zomaar op, hoor, jongen. Nee, die leeftijd hebben wij beiden wel al. Ja, dat is ja, komt je bekend voor, denk ik. Ja, bekend, ja, absoluut. Maar toch, het is natuurlijk wel mooi dat het landelijk oppikt wordt. Want dat mag je misschien merken aan de belangstelling die er is van mensen die het project op een of andere manier dan weer stiepje willen. Ja, ik verbaas me elke week weer. En jullie dus ook, want er zei het al bij het intro van... Nou hebben we alweer wat te melden. Nou ja, het gaat maar door inderdaad. En als het nou landelijk oppikt wordt, ja, dan wordt het natuurlijk alleen maar beter van. Ja, nou ja, dat is prachtig dat het zo is. Er zijn nieuwe truien komen voor de bemanning. Er zijn zeepakken komen voor de bemanning. Het is aan alle kanten in beweging, kunnen we constateren. Ja, het gaat hartstikke best. Nog even melden dat ook het hout binnenkomen is, hè, voor dek en dergelijke. Oh ja. Dat is van de week ook allemaal binnenkomen. Ja, dat had ik nog niet eens melden, maar het koopt me onderweg weer te binnen. Dat hebben we ook nog. Alle hout is ook al binnenkomen. Ja. Zodra die direct geschuurd is en ontvet is en in de verf staat, dan is dat het volgende project. En dan gaan we zelf er even met aan de gang. Mooi. Hartstikke mooi. Nou, voor de mensen die denken van, kunnen we direct nog wat van Sjen? Ja, door heeft mij een film gestuurd. Wij hebben dat bij uw collega's van Internetbrog. Die zullen dat publiceren, inclusief dit verhaal in een verhaaltje erbij. En ik kies een mooie, geweldige beelden Sjen van die Sterke Jerken. Zo klinkt het. Het is heel professioneel eigenlijk. Mooi muziekje eronder. En dan leidt dat grutte buizenvlot helemaal clear om verven te worden. Prachtig mooi. En dat zullen wij op internet plaatsen, Wilfred. En de podcast die jullie reclame gemaakt, hè? En de podcast, jazeker. Ja. Dus ik ben ook zeer erkentelijk, Geert. Heeft u dit muziekje uitzocht? Nee, ik vind toch wel een futuristisch muziekje. Wel spannend eigenlijk. Nou ja, ik liet hem ook een beetje heen en weer voor de microfoon gaan. Dan krijg je een heel aardig effect trouwens op eens. Ja. Krijg een beetje het effect van een vlot dat voor Bonaire leidt en het eigenlijk net maar harder kan. Zeg, zei iets. Nou, laten we het daarop houden. Het klinkt inderdaad fantastisch, ja. Als er weer wat is, Wilfred Jerk van die, hè? Nou, tot volgende week dan maar weer. Ja, goed weekend. Oké, hoi. Hoi.